Vastelovend samen vereindigen ons route in de Remunt bij de hoofdgangers. En we gaan eens even kijken met wie de vuurganger is geworden. Verzin te laat hier, maar we willen toch even kijken wie het is geworden. Maar volgens mij is het met de been wie het boete. Wat ga je nu sorry zeggen? Kom even niet sorry. Mogen niet, want dit gaat echt verkeerd lopen. Hier over het podium aan. We gaan nu kijken dat de maffia hier gevaar is. Hier is nog een einde de baan. En dat is hoe ze nu de vuurganger. Davy de Eerste. Vastelovend samen, hij is er goed, hè, Zelig? Hij is er goed, ja. Ronde nu of teen hebben we moed geholpen. Wat blijft? Ronde nu of teen hebben we moed geholpen. Onze nieuwe vuurganger, Davy de Eerste. Helemaal door de Jokers Riek. En daar staat hij. Ik zal hem duidelijk het vragen als er heel even tijd is, en dan komt het best goed. Dat komt zeker Gaat er nog goed. meer gebeuren in het Riek van de hoofdganger? Morgen hebben we Jeugdplans uitroepen. Volgende week, zaterdag, iets kunnen gaan uitroepen. Volgend jaar, 18, 19 en 20 november, hebben we weer ons 3 keer 11-jarig jubileum. Groot feest, groot spektakel. Hier in onze hoofdgangerspolitie Vlaanderen. Ja, om en op gezelligheid hier bij de hoofdgangers. Voilà. Ken je maar kapot, hè? Ken nu helemaal niet meer kapot. Gewoon naar Vastelovend. Schoon was het al, dankjewel. Vastelovend samen, we hebben niet neven nog staan. Davy, de eerste van VV de Hoofdgangers. Net uitgeroepen, wie hebben ze uitgeroepen, Davy? Ik ben uitgeroepen rond 10:15. En sindsdien is het een groot feest. En wanneer is eigenlijk dat ze prins ging weer bij de hoofdgangers? Oh, dat wordt in juni ergens al. Zal ik wel even Maar ze zenuwachtig wie ze ging zweren op. nou, de laatste paar dagen wordt het toch wel te kriebelen, zeg maar. Ja, dat hoort erbij. Gezonde spanning. En dat is natuurlijk ook een adjudant, wie het is. Ik heb er 3. Dat is Wil, dat is een kameraad. Glenn, dat is mijn broertje. En ik heb een vrouwelijke adjudant, dat is voor het eerst bij de hoofdgangers. Dat is mijn niksje, Marijke. Oh, dat is helemaal verhoed, zeg. Ja. Met zoveel mensen om de geer. Maar dat is eigenlijk in die dagelijks leven. Ik ben Schuster in Venlo. Oh, dat is dank je. Maar hoeven ze geen zorgen te maken dat Schuster er wel in één dit jaar. Ja, absoluut. Dat komt helemaal goed. Mogen we die de spreuk weten? Ja, dus vastelovend is voor het leven wie het zoom op het beer. Heel simpel. Wie zag ze dat? Vastelovend is voor het leven wie het zoom op het beer. Heb ik het nog niet gehoord? Vastelovend is voor het leven wie het zoom op het beer. Zo de Vastelovend.